Welkom bij mijn shoplog. Ik ben even wat aan het reorganiseren hier. Ik heb een heleboel dingen besteld. Je ziet ook heel vaak dezelfde look voorbij komen. En dezelfde haarstijl. Dit is mijn go-to als ik gewoon geen zin heb. Maar ik neem een heleboel dingen achter elkaar op. En dan... We zijn aan het schaatsen. Ik heb wat besteld bij Boozy Shop. En daar kreeg ik... Je krijgt het altijd in zo'n leuk zakje. Maar daar kreeg ik bij een NYX Professional Ultimate Queen tasje. Hartstikke leuk. Ik denk dat mijn nichtje dat hartstikke leuk vindt. Want daar heb ik zelf natuurlijk helemaal niets aan. En ik heb al heel veel tasjes, dus die gaat in de tas voor mijn nichtje. Mijn nichtje is Corine, voor als je dat nog niet weet. Eigenlijk is helemaal geen nichtje van mij. Het is de oudste dochter van mijn beste vriendin. En mijn vriendin houdt niet van winkelen, maar Corine wel. Corine houdt van make-upjes en oorbelletjes en is een meisje. En ik ook. En ik heb geen dochter. Dus als ik behoefte heb aan een dochter, dan bel ik Corine. Ik ga met Corine ook, nou ja, af en toe. Zit ik op school. Ze is bijna 17. Ja, ze is bijna 17 dat ik over daarover moet denken. Maar ik zat even klem met me daar. Zit ik op school, even druk, werkt, heeft een vriendje, dat soort dingen. Dus het gaat allemaal niet heel hele grote regelmaat. Maar wij kunnen het goed samen vinden. Oké, wat heb ik besteld bij Boozy Shop? Dat was helemaal buiten het onderwerp van de shoplog om. Maar, nou. Ik heb een NYX Born to Glow Liquid Illuminator. In de kleur Sunbeam. Al deze dingen komen natuurlijk allemaal nog in een review of een korte review voorbij. Hè? Dus ik ga niet alles zwartje constant. Ik heb een buttergloss in de kleur... Hallo? Oh, hier. Tiramisu. Dit is niet de kleur die ik denk, waar ik aan denk bij tiramisu. Maar... Het is wel een mooie kleur. Ik heb een Milani Supercharged Lip en... Oh nee, Cheek and Lip Multistick. In de kleur Spice Jolt. Spice Jolt. Dat is dan een beetje donker rosy-achtig. Hier zit mijn proefbakje. Dus alles wat ik nu laat zien gaat gelijk in mijn proefbakje. Ik heb een NYX Jumbo Eye Pencil. In de kleur. Hallo. Iced Latte. Die heb ik al gebruikt. Dus hij is een beetje viezig. Maar het is een soort... oud roze-achtige kleur. Beige. Wel mooie kleur. Hele mooie kleur. En ik heb een... NYX Epic Wear Liner Stick. Eyeliner en stick. Dat is deze. Is dat een eyeliner? Is het een eyeliner? Oh. Daar had ik hem niet voor gekocht eigenlijk. Maar dit is Dusty Mauve. Ik ga dit gewoon als lipliner gebruiken. Maar dit is in ieder geval deze. Deze. Dan komt de rest uit het zakje. Wat ik vervolgens... ik heb een fanbrush gekregen als cadeautje. Nou, daar heb ik op zich
niet zo heel veel mee. Maar het is leuk. Het is leuk dat je dat soort dingen erbij krijgt. Ik heb een NYX Butter Gloss in de kleur Crème Brûlée. Heb ik nog niet geprobeerd. Ik heb geen idee. Dan heb ik een Milani Supercharged Brightening Under Eye Tint in 120 Peach. Fijn. De eerste, ik heb één keer gebruikt. En toen dacht ik, oh, prima. Ja. Ik heb een Revolution Glow Up Illuminator. En een highlighter in de kleur. Lit Up. Nou. Het is een beetje rozengoud, denk ik. Zoiets. Nou. Oké. Omdat Emily Noël erbij zweert. En ik zag hem nu voor de zoveelste keer voorbij komen op Boosie Shop. Dacht ik echt, ik ga het een keer proberen. De Wet n Wild Photo Focus Foundation in Dewy. In de kleur Nude Ivory. De kleur klopt. Of ik het echt zo fijn vind, weet ik nog niet. Ik weet het nog niet. Maar stinken, jongens. Stinken. Het stinkt. Niet te doen, echt. Maar goed. Die geur gaat ook wel weer weg. Maar ik begrijp wat mensen zeggen met het stinkt. En dan heb ik de Wet n Wild Bare Focus Tinted Hydrator. In de kleur Fair. Dat was hem. Ik ben benieuwd. Ik ga natuurlijk al van alles een kleine review of een grote review. Of het gaat er niet meer af. Ik moet echt boenen, joh. Niet normaal. Een kleine review of een grote review opnemen, dat weet ik niet. Ik zie nog wel eventjes. Maar dan komt dat in de loop van het februari en maart wel voorbij. Het is inmiddels een hele bak met probeersels. Bedankt voor het kijken. Leuk dat je er was. En tot de volgende keer. Doei!